de leraar die gaat hem migreren naar Noorwegen toe. En dan woont Max nou in de zinnen zetten dat de laatste weken. Dus ja. Ha. En is het wat een leuke leraar? Ja, een cool beste leraar. Beste fan. Ik kan met hem wel lachen. Nou, Mij eigenlijk alles van. Dus, nou, hij wordt net leuk, zulke leraar maat je. Ha. dat ben de beste. Ja. Net van die soeren, daar heen niks om. En ik kan ermee lachen. Ja, dat is de eerste die eigenlijk wat begrip die erop komt, de mensen ze begrippen mij. Dat is gewoon een lastige niet in die. Ja, want je blik in meer wonderen, ploegje om dat in de hand te houden. Oh, dat is sterk, ja, dat is sterk. Wat gaan we doen, jongens? Ja, dat is. Nou, we willen jou even bedanken. Mij bedanken. Ja, voor alles wat jou dient had feus. En Daar wil ik gewoon van betalen, hè? ja, nou ja, dan nog. Maar toen maar. Dit, Maar het wil gebeuren. En hij hem dit. Ja. Ik kon hem dat net even vertellen, man. Dat is geen idee. had wat. Ja, hij blowen ook. En wat hartstikke mooi van je. Maar je weet de zo goed als ik vind het echt verrekte moeilijk om je uit te gaan, hè? Ja, dat weet we dan. Ja. Ja, dit is net zomaar wat. Nee. Nee. Up in the morning and out to school. The teacher is teaching the golden rule. Hij wakkelt met eerste volle, hè? Kunnen de hele blok naar het voren krijgen? Doen jullie wel veilig met die bosmaier, jongens? Zie me. Ik kan ook Corrie net in binnen zetten, want dan wordt de koud. And the guy behind you won't leave you alone. Mijn stokken, jongens, ben je mooi kleer? Nee, dat ben hele beste jongens. Super. Ja, ik werk hier maar een heel soort nog naar willen. Nou, het is nu mijn laatste week vanzelf. Ja, en dan weer een hele oorleven. Wat ga je dan wat? Nou, wij hebben een boerderij hier in Noorwegen, bij Donbass in de buurt. En daar zijn een aantal hutten bij die we verhieren willen. En daar willen we mensen een soort arrangement aanbieden. Wij zijn een beetje back to the basic, nemen wij het steeds maar. Er komen een fikje stoken, een bjemke kappen, een visje vangen, zulke dingen. En gaat hij het redden in Noorwegen of is hij na 2 weken maar waarom? Ja, nou, dat denk ik net. Je redt het wel zonder rust, maar hoe langer dat doet, dan even. Nee, maar dan bel ik hem op, dan kan hij bij mij stage rennen. Ja, dat mag ik. Goeie! Wat ben je allemaal? Hoe oud ben je joh? Kun je me even reden voor wat? Nou, ergens in de... Maar met had er hier die hand dik niks, hè? Oh. Nou, ergens in de 70? 78. Is het dan wel een goed idee om zijn bij hem te zetten? Jawel net. Ik kan helemaal pakken nog scheef waar ik onder ben, hè? Dus je bent een lenig man. Nou, dat meen ik, hè? Dat ik alleen een man ben, ja. Nou, dat ze zeg. Wil je dan bak die koffie hier? Ook. Je moet graag een verhaaltje. Ja. En wat vindt jouw vrouw ervan dat jou... Dus ben je hem klemmen? Ja. Oh, die vindt dat wel goed. Nou goed, zei er net niet, hè? Zat ze net van... lid dat nooit, man. Nee. Wij moet ik een beetje in beweging omhoog. Of net? Ja. Goed. Ben je er net, heren? Oké. Prachtig.
vind het mooi werk. En dat is het enige waar ik eigenlijk een beetje goed in ben. Dus ik ben thuisboon, ik ben slechte been en weinig onder de meesten of zo min mogelijk. Dus ik ben een protte thuis en ik ben me toch vermijdje. Dit is wordt een bekisting van een beeld. Van abstracte beeld wat van roestvrij staal. Roestvast staal is het officieel. Maar... Ik vind meestal, dat ga ik een beetje, dat vind ik mezelf net. En als ik alleenig ben, dan ben ik bij mezelf en ik kan mijn eigen ding doen. Ja, ik ken wel net zonder mensen, maar zo nou was het wel onder de mensen. Maar als ik dan weer thuis ben, dan vind ik weer op mijn gemak. Werk je in deze beeld nooit erheen, hè? Ja, de meeste wonen in Nederland, maar zie je zelfs ook wel naar België. Via internet komen er toch mensen die ziek worden. En tuinbeelden, dat rent wel aardig. En dan was iets van roestvrij steel. Nou, dan beginnen ze op internet wat te googlen. Ja, dan komen ze wel eens bij mij. En wat voor gevoel je houdt dat mensen uit België heel door hierheen komen om jouw beelden te kijken? Dat houdt wel een goed gevoel. Dat het toch wel goed werk is en mooi. En dat mensen het waarderen. En ik ben zelf nog wat onzeker over mezelf en over mijn werk. Maar dat mensen dan zo vier komen om iets te geven, dan dat houdt hier gewoon een goed gevoel. Van die tijd moest altijd alles beter. Op school zij moest zon worden, zon moest nacht worden. En het moest altijd perfect. En dat had ik misschien echt wel. Ik probeer het wel wat los te laten. Want ik heb een bouwkundige opleiding gewoon en met die bouwtekening, meidje, dat moet alles op een millimeter. En in de kunst is dat net per se nodig. Dus ik probeer dat wel wat los te laten. Maar het is toch wel net altijd even makkelijk. Ik zet terug. En met het verkeer en de waardering van de mensen, dat het toch mooi en goed is, dan zult het ook wel.